Komende toonsje binnen Europese verkiezingen. Maar wat hebben we in Friesland eens met de EU te krijgen? Dat zie ik je ik uit. Dit is Europa voor beginners. Cambuur. Hast du wat roken binnen? Ja. Smile. Yes. Goeie, beste mensen. Wat ik nog wel graag weten wil, is hoe het daar bij de EU nou echt om gaat. Maar al die wetgeving, politici, lobbyisten en subsidies. En daarom ben ik het onderwijs helemaal naar Ljouwert. Goeiedag. Goeiedag. Emiel. Philip, welkom bij Wetzels. Het zal niet beneden. Kun je wel Fries verstaan? Helaas niet. Oké, nou ik kan ook wel een beetje Nederlands hoor. Dit is Wetzels. Wetzels is een onderzoekscentrum. Onder oren betalen door de provincie Friesland en zelfs de EU. Wetenschappers uit heel Europa komen hier om hardwanen te houden met water technology. Wat dat precies inhoudt, dat weet Philippe. Hij komt uit Duitsland, maar hij praat lekker goed Hollands als ik. En dit is een belangrijke kamer, dit is ons wc. Ja, nou, dit is gewoon een toilet. Ja, het is een watervrij toilet. We verzamelen hier urine. Die urine wordt later verwerkt. En we gebruiken de urine om meststoffen terug te winnen uit het afvalwater. Oké, nou, dan doe ik gelijk even een donatie, want ik moet toch al Super. helemaal. Ik ben al even bezig hoor. Ja, dit is wel een goede sample die je hier hebt, denk ik. Oké, wat gaan we hier rijden? Hier hebben we de opslagtank voor de urine die we gescheiden hebben opgezameld. Boven. Oh, dit is een Dit, ketel vol met pis. ja, 600 liter. Wat gaan we doen? Gaan we wat onderzoeken? Ja, we gaan het verder onderzoeken. Zo, we hebben hier 2 flesjes, maar eerst moet je wel een lapjesje hebben. Oh. Kijk eens. Oeh, dat is aardig gekleurd. Ik heb wel eens gehad dat ik zeg maar naast mijn bed een fles had liggen. Omdat ik mijn toilet heel ver was. En dan heb ik dus wel eens in geurineerd. Ja. En dat was helemaal transparant. Ja, dat klopt. Voor de eerste paar uurtjes zal het nog zo blijven. Als je een dagje water of 2, dan gebeurt het wel dat hij ook naar de donkere kleur gaat. Zo leer je weer heel wat op zo'n dag, hè? Zo, daar zijn we. Ja. Die opstelling die we vandaag gebruiken. Wat je nodig hebt is een beetje magnesium. Als je het nu naartoe geeft en als je dan een tijdje wacht, zie je dan later echt zo'n neerslag op de bodem van een fles. En Ja. dit is nu je kunstmest. Dit is kunstmest. Ja. Van mij wat nuttigs, meidje, is mooi, maar de EU wil meer. Dus betaal je zie een project dat wat nice maakt van... Stroom! Goeie. Goeie. Hey, Emiel. Welkom, aangenaam. Erik, Kom binnen in de bioplastics container. De bioplastics container. Doe maar weer. Nou, ik heb hier slip staan. En dat slip moet in deze reactor. Hier gaan we de bioplastics in maken. En let even op, want ja, dit is dus gewoon wat wij door het toilet spoelen. Maar ook zieke mensen moeten naar de wc. Ja, Dus, soms wel meer dan normale mensen. dus zorg dat je het niet op je krijgt. Harde jassetje. Stionken, joh. Oeh, godverdomme, het sport me. De stroom sport me al eromheen. Alles in de naam der wetenschap. Nou, je hebt het mooi gedaan. In die reactor zit een bepaalde bacterie. Die fret alle stront op. En als mensen een prutten fretten, dan maakt het in lichaam vet om. Maar die bacterie net. Die zet die stront om in plastic. Monsterachtig. Hier zie je ook een klein voorbeeldje. Hé, dat is een Lego-popje. Vroeger prutten met Bjatten.
Dit is de toekomst. Nou, ik word hier wel gelukkig van. Ja, hè? Ja. Ja. Het is, je sluit de kringloop. Je maakt van een afvalstroom maak je weer een waardevolle grondstof. En die grondstof die is ook nog biologisch afbreekbaar. Dus in principe... Geen plastic soep meer. Ja. Het kan het mooier, zo'n je zezen. Maar het popke is dus van plastic, maar wordt door de wet nog heel tijd zien als afval. En omdat het zogenaamd afval is, maar dit popke net zomaar verkeerd. De wet moet dus aangepast worden. En daar hebben ze bij Wetsers een mondje voor. Goeiedag. Goedendag, Emiel. Pieter de Jong. Pieter. Aangenaam. En du bist Ik ben lobbyist van Wetsers. lobbyist. Ja. Dat was mij niet. Ik weet wel wat een hobbyist is, maar lobbyist daar had ik nog nooit van jaar. Lobbyist betekent dat je probeert om beleid te beïnvloeden. Dat was toen voor Ja, voor de Wetsers en de hele Watercampus ben ik in Brussel. Daar hebben we een kantoor. En ik zorg ervoor dat we dus meer doen samen met Europees bedrijfsleven, universiteiten. Maar ook mensen hier naartoe halen. Zorgen dat de naamsbekendheid vergroot wordt van wat we hier doen. En ook dat we geld krijgen uit Brussel. Oh, dan was hij ook een beetje in die centrodrama in Brussel. Uiteindelijk is onderdeel is dat je af en toe je zin doorduwt. Klopt. Een van de dingen is dat de wetgeving op dit moment niet toestaat dat je zomaar van afval een nieuwe grondstof maakt. Maar waar bepraat dat dan? Onder andere met mensen die in het Europees Parlement zitten. En misschien is het wel een leuk idee om te kijken of we vandaag kunnen praten met mevrouw Haga. Want die komt hier toevallig vanmiddag. Zij is een kandidaat Europarlementariër. Oh. En het zou mooi zijn als we haar nu al kunnen overtuigen dat dit poppetje de nieuwe toekomst is. Ja, En wat dacht je ervan als jij probeert haar te overtuigen dat verleiden. te verleiden zelfs? Ja, Ik zit Ja. op muziekje. kijk. Hey, welkom. Fijn dat je wist. Ja, welkom, kom maar in. Ja, het gaat hartstikke goed. Wij, het onderzoek, dat hebben we in klap. Hoe pak ik dat het beste op? Als jij iemand gaat vertellen van je moet dit doen, want ik wil dat graag en ik vind dat je dat moet, ja, dan gaan mensen natuurlijk niet snel doen. Dus je moet eigenlijk subtiel je zin doordrammen. Ja, je moet zorgen dat je die ander een beetje voor je wint. En dat Ja, hij denkt, ja. het is denk ik ook een beetje de gunfactor. Dan mag ze een beetje paaien. Als je dadelijk voor haar een beetje gaat paaien, dan kan het zijn dat ze wel Oké. mee wil werken. Nou, dan zal ik dat bezoeken. Ja, voor de goede zaak. Ja. Nou, ik wil dit gesprek graag even beginnen met dat ik vind dat het er fantastisch uitziet. Nou, dank je. Dan ga ik nog even iets. Dit is een Lego-popke. Dit wordt zien als afval. En we mij dit net onder de man brengen. En waarom is dat zo'n goed product? Want als Europa toch zeggen dat doen we. Nou, dit is een goed product, omdat het na een periode dan vergeet het weg. Stel ja, dat een bandje bijatetje mooi op het strand en die liet hem lezen. En vind ik hem dan na een week weer of na een maand? Of hoe lang Dat loopt hebben we het zelf erdoor? in de hand. We kunnen het heel snel opbreekbaar maken. Oké. Maar we kunnen het ook voor poepzakjes van de hoen, bijvoorbeeld. Ja. Nou, die breken binnen per dag nog. Oké. Kist een poepenbroemje, smiet het zaad water in en per dag later is het voor. Oké. Maar als nog bijvoorbeeld een balenbakje had, ja, die Ja. was graag wat langer mee. Nou, dan meet je hem gewoon zo dat er een uur lang mee gaat. Want ik ben al rond een maand best wel vaak op het strand geweest bij de eilanden. Maar die containerramp. Ja. We troep oproemen en dergelijke. En toen schrok ik er best wel van hoeveel de troep er leidt. En sindsdien leven wij plasticvrij. Omdat ik denk, ja, ik wil zelf net bijdragen aan die plastic soep. Leeft plasticvrij. Ja, geen wegwerpplastic hebben wij. Nou, dat is dan net het dwaan. Nou, je moet er goed op letten met kind. Ja, hè? Dus in wezen zo'n je zezen, je moet helemaal geen plastic broeken. Nee, of deze plastic. Want deze die vergeet weer. En ik begreep dat het echt een probleem is nou dat zo'n product is maken van afval. En dat Europa zei van als iemand een product afval als titel had, dan bloot het afval. En dan Ja. is dat net zo makkelijk weer in de merken brengen. En Ja, dat is een beetje quattro de bocht. Dat vind ik wel een Hè? regel dat ik denk, nou ja, de mij is goed naar schön. Want het is juist de toekomst van circulaire economie dat je afval en naar je leven jouwen. Dus de regel jou moet erbij passen. Dus als ik in Brussel kom, dan maak ik niet de Dan goed kunnen we er voor. altijd nog even over praten. Dan kunnen wij erop praten.
Zeg mooi weer naar Europa voor beginners. Want dan verlies ik een discussie. Oeh, god, wat dikke poorten had het beest, hé. Vetten, hè? Ja, ik zei dat die poorten, dat ik bij mensen jij. Ja, dat kan wel. Ik ben alleen hinders en mensen precies hetzelfde. Nee, Kijk me jong. deze met super een gratie beter. Oké. Forten dan. Wat had er dikke forten? Ja.